Hier bij de Oude Zalmwinplas van Scoelenborg bouwt men intussen terug aan het grootste drone zinnenpark van Nederland. Doch spinnen de vragen over dit project. De wettervergunning werd het project op draait, stiert ter discussie. Nevens het wetterskip is de gildig, nevens tjenstanders is de vergunning niet activeerd, als er zelfs 2 vergunningsneisten waren. Daarom had een jurist een voorlopige verscherring onvregen bij de rechtbank. Die tjen het inmaaien. De bestuurder van het wetterskip wil zolang de beroepsprocedure rint net inhoudelijk reageren. Dat is standaard in een beroepsprocedure, nevens de wethvierder. Hoe de aanmetings van het zinnenpark binnen ook onduidelijkheden. De directeur van het park jouwt aan dat het droomde oppervlak 23,6 bunder grut wezen zal, nevens de laatste tekeningen die hij insjoen had. In orencorrespondentie wordt 34 ont 40 bunder neemt. Maar er zijn ook vragen over de ecologie. Een officiële natuurtoets zei dat er extra onderzoek nodig is naar onder meer de zeeëren en vleermuizen. De bouw gaat voor eerst terug onder een ecologisch werkprotocol en de omjouwingsvergunning, vertelde de directeur. De provincie Friesland liet in een reactie weten dat het oude natuuronderzoek net meer voldoet en dat pas duidelijk wordt wat er barre kan met het project als de nieuwe onderzoeksuitkomsten beoordelen binnen. De gemeente Tietjerksterdiel komt nog met een reactie. Het zinnenpark maakt na december zorgen voor de energie van 16.500 huishoudens.